Buongiorno, Marius, buenos dias, guten Morgen. Vandaag is September de 7e, 2022. En dat is nu klok 5, Marius. En nu zal we een maaltijd maken. Dat is een beetje gebakte Rindfleisch. En ze namen dat op Engels roast beef. Zij wohl binnen lied gewaast. En die hebben roast beef gehad met eetchokken eerst wat er nog bijgebakt. En dat roast beef, dat Rindfleisch, dat is zo dreig en hard en schnitten bovenaan. En dan checkt er nog eens dat massa, dat draagt houden, dat zo snap als dat lekker is. En dan wordt er afbieden dat stiftje met zo dreig en hard als dat is. En we gaan, ik wil dat van de proef zo te bakken, dat het fijn juicy is, fijn zuppig. En dan wil ik nog een saft en melk ertoe met vaat om overschapen te indokken. Dan naam ik au jeu, op Franshousisch, au jeu. En we gaan. En dan wil ik nog een bijzondere soort brood bakken, dat naam ik baguettes, dat is Franshousisch brood. En dan zijn er legeltje 2 bakjes. Wat we dan doen is, dan nemen we dat 2 bakje. Dan we dat afsnijden en dan we dit van dat gebakte Rindfleisch daarna zelf snijden en dan doen we dat toneel aan. Dan we dat een beetje thuis hebben en dan doen we hem oven een beetje neer en dan dat zo lang bakken, maar ik thuis fijn versmalten is, dan kloppen we in touw. Dan hebben we dat kampje hier met het bijzondere juice, even schaapstig. Dan naast ik au jeu. En dan doe we dit lunchje aan. Weet je, ik heb het nog de trok voor. Dan heb ik het hier wees is waar je hebt, besonders in Montreal en daar in Franshousen land. En mijn restaurant smaakt gruwelijk schijn. Merk je den lunchje, den torta, den sandwich, en dan doe je dat aan dit kampje juice aan. Smaakt zeer schijn. En we gaan nu wel we dat brood bakken. Den dichter hier, dan laat den door hem gewoon even nager een dag even gaan en dan zo overstoken, als we ons den bakken, die 2 bakjes. Daar werden we ongesmerkt. Wo ich wissen, wo einfach das ist. Das sind wir 4 Sorten, wo das braucht, um das Brot backen. Das ist mehr so einfach als Schickelkäfer oder Gumkäfer. So, das versteht alles wer. So, ich guck die Probe dort, wir haben uns Einwirtschaft. Okay, da will ich Ihnen wissen, was wir brauchen, um die Baguettes, die französische Brot backen. Hier haben wir 6 kuffel mehl, 6 cups flour, 3 kuffel warmes Wasser, 3 cups warm water. Hier haben wir 2 teeläppel salt, 2 teaspoons salt. Hier haben wir 2 teeläppel häve, regular häve, 2 teaspoons regular yeast. Nu werden wir Brot backen. Eerste wat we doen is, dan nemen we hier een kampje. En dan doen we de yeast, de häve hier zijn aan. Dan doen we een klein beetje warmes water neer. En dan richten we dat zeer dicht. En dan laten we dat een stuk 10-15 minuten staan, waar het is afhangt er nog van te schuimen. Dan weten we dat de häve goed is. En dan willen we dicht maken. Oké, dan willen we dicht maken. Hier hebben we een kam, waar we dat warme water hier neerjuiten. Ja, hier die 3 kuffel. En dan waar we dat zout hier neer, waar we dat dicht hier, waar dat fijn gedeft is. Dan check hem al, de häve die heeft zo fijn geschuimd, nu weet je wat dat is hoofd. Dan dat je neer. En dan vangen hier meel neer en dan vangen daar te rieren en daar te rieren. En daar te kneden, wat we zeer fijn dicht gaan. Ik wil niet weten waar dat zit, maar we gaan dicht meer. Nu kijk hem al, nu hebben we zo'n smaken weer fijn weken dicht. Woehoe. Nu wordt een klein beetje aanmeel. Zo staat. En dan gaan we den toedaken. Zo. En dan gaan we den hier staan laten, wat is ik verdobbelen dat. En waar je den wel en daar hebben we hem iets op gaan, dan doe je dat. En dan ga je den lood even deel holen, maar nu gaan we den lood verdobbelen. En dan gaan we Franshousen gespaken. Dat is nu zo fijn opgepufft. Nu wordt den klein beetje sehr bakerig, wordt den klein beetje mehlig merken, dan wordt den einmal gescheit durchschneiden. En dan wordt je wissen, wo we zo'n 2 bakjes merken. Dan wordt je mal wissen, wo we dat dan bij Struckland. Ik weet niet van waar dat dan bij Franshousen land, maar hier doen we dat zo stuk. Hier hebben we dan een mehl op de eerste, dat sehr bakker je dicht. Hier hebben we een beetje dicht. Dan werden we van buiten en zo naar de midden snijden. Dan geef maar tijd naar nur vast, dat biedt dicht. Ja, klaks is dat. Ja, en dan doen we
die nog eenmaal te laatst een beetje start overvallen. En dan doen we die in zijn stit een klein beetje rollen, dat het een beetje een lenkeltje, ja. Wie wel een beetje lenkeltje, 2 bakjes aan. Doe, kijk hem op. Gelijk ze start, waar die alles starten, wat je kunt wijzen, waar het zit, wat is voor staan. Doe, dan we dus alles in stit gaan, dan doen we een klein beetje een beetje rollen. Dat die een beetje lenkelig zijn, gelijk ze stit. En dan willen we die te bloed brengen en dan nog eenmaal laten gaan, wat die zich verdubbeld gaan. En daar willen we bakken. Nu kijk je mal, van 6 kuffelmeel, je hebt dat 8 stuks. En dat worden nog fijne grote zijn. Zo, nu wil die lood einstellen gaan, zodat die zo meer zich verdubbeld gaan en daar willen we die bakken. Ja, wat je gemerkt hebben, en nog een ding wat ik wil zeggen, is dan, waar je die gaan laten, dan doe je die allebei met maar een steierschap het Messer. Met zo schroets afsnijden. Krijg ze staat, kijk je mal. En dan laat je die gaan van de stunde of 2, wat ze zich verdubbeld hebben. En daar willen we den oven opheffen met 450 graden. En daar willen we die bakken. Zo, nu hebben we de smaak ingedakt. Nu willen we die laten 5 stunden gaan of zo. Zo, nu kijk je mal. Nu hebben we pakken hier op, alla brava. Dan willen we het vlees nu hier neerhängen en bakken, dat rindfleisch. Zo, nu hebben we about een stunde half gegaan. En nu hier hebben we gesleeuwd ei, dus je zien kan. En daar wat we doen is dat we een beetje bepenselen met een gesleeuwd ei. En dan wordt het stroomgeel. Ook wordt het zeer fijn knusprig. Van buiten en van binnen zijn het dan fijn wit. Weet ik denk dat dat wordt van der zeer schijne. 2 bakjes hier, baguettes, dat zijn dus kleinetjes. Doe, kijk maar, nu hebben we alle een beetje bepenseld met gesleeuwd ei. Nu willen we die hem overnemen. Weet je wat, van die 2 bakjes, de baguettes, die zijn 10 minuten gebakt. Dan neem je die eruit, dan doe je die nog eenmaal een beetje besprayen met water. En dan zijn die extra crispy, knusprig. Nu kijk je maar, nu gaan deze hier voor 20 minuten gebakt. Nu kijk je maar, wat leuk je. Zeer schijn. 450 graden Fahrenheit, en wanneer je in oven dat onderspaart, dan doe je 375 of 400. Dit zit zeer smaak. Zo, deze hebben we nu 25 minuten gebakt, 375 graden. Nu kijk je maar. Doe nog wat van oven gaan. Eens je dan dollar bakt, eens je dan weniger. En wanneer je gaan eenmaal 2 bakjes gebakt, dan bakt het zo skieglijven. Zeer schijn. Dank schijn. Nu hebben we die alle gebakt. Nu gaan we weer spreiden en dan gaan we ovenkast merken. Wow, zeer schijn. Oké, daar wil ik je wijzen wat we brauchen voor deze rindsbroden. Dat is een Französischer broden. Immerhan, hier hebben we een beetje Rindfleisch. Je kan zo'n Rindfleisch brauchen je wel. Hier hebben we een halve sippel opgesneden. Je kan zo'n sippel brauchen je wel, een rode of een witte. Hier hebben we 2 opgesnedene 10 garlic, chesnek, 2 teeth. En daar hebben we peper en zout, zoveel als je geloven. En dit zal je de Franzosen, de Frenchmen, niks zijn. Hier hebben we een jalapeno opgesneden met zoetig taub, die wel wat opmaakt, die je hier niet maakt, maar wie ik leg dat. En hier hebben we een lorbeerblad. En hier hebben we een halve kuffel rode wijn. Waar je den haan gaat, wanneer ik, dan laat je dat toch. En hier hebben we een halve eetlepel Worcestershire sauce. Dat noemt zich salsa inglesa. Ik wil je de boddel een beetje van dichtbij wijzen. Kijk maar. Dan kan je dat een beetje opchecken. Ja, dan kan je dat am stoer kijken. Salsa inglesa, Worcestershire sauce. En dan hier, ja, ik wil dat maar wat een beetje opklaren, dat je dat beter zien kan. Dat is rindsop. We hebben 2,5 kuffel rindsop. En wij dat niet hebben, meeste mensen hebben zo'n pulverstit am huis. Dan doe je 2,5 kuffel water nemen. En dan doe je door zo'n pulverstit maken hier. Dat het zo saltig is als je dat legt, dan heb je dat zelje. Zei je dat zelje. Zo nu wel we
dat alle Ariëren en Fleisch Rindsbroden maken. Nächste wat we gaan doen is, voor we hier een klein beetje schmurzen hebben. We gaan hier olive oil. Gewoon hebben fijn huid. En dan hebben we dit beetje Rindfleisch rondom fijn bruin brood en heeft het meer gesmaak. Woehoe! Dit hebben we buiten, wenn dat spraat naar moonbed. Oké, nu gaan we dat een beetje aandraaien. Nu kijk hem al. Zo wel we dat. Dan heeft het een veel beter gesmaak. Oké, het nächste wat we gaan doen is, voor we hier wat een klein beetje vaten aan. Het vlees hebben we bruin brood en dan gaan we de steppelen hier een beetje, wat ze naam sauteren, een beetje bruin brood, een klein beetje bruin brood. En dan gaan we het even in maken. Nächste doen we de chestnut gemaakt, dat garlic. En dan jalapeno hier nog voor smaak, wordt er een beetje uitbroeden. En dan van verder weg. Oké, ik wil zeggen dat het nu zo smaakt bruin. Wordt het alle uitnemen. En dan willen we vlees opzetten. Check hem op. Wauw. Oké, dan willen we het hier nu alle topperen. Hier zijn de seppelen. We die hier alle starten aan. En dat Worcestershire saus. Salsa inglesa. Dat even. Halve kuffel wien dat we hier nemen. En dan 2,5 kuffel zo'n rindsop. Wat kijk maar dat. En dan peper dat we dan zoveel als we dan leiden van ongeveer. Zo. En een beetje zout van ongeveer zoveel als we leiden. En dan krijg dat alles. En daar willen we dat te vier brengen. En ik denk wat we vergeten hadden is dat loerbeerblad. Waar we dat nog naar smeten. Zo. Zo. Nu hebben we den oven op gerezen opgehad. Nu hebben we den groep met het vlees erbij gezet. Nu wordt er een stuk 5, 6 stunden hier binnen laten. En daar willen we omkasseren. Zo, nu hebben we dat vlees erin. Deksel even. Rondom met eer beschaffeld dat het kon stik is. En nu willen we het van een stuk 4, 5 stunden bakken laten. Oké, daar hebben we ons vlees helemaal uithalen. Woehoe! Hier hebben we een paar herkens. Herken we dat hier zo aan. Ahí vamos, mira. Ay, ay, ay. Zo, kijk hem op. Oh, maar dat is je fan. Zo, fan. Nu willen we zien waar de baan zit. Laat het direct nu al zijn schijn. Nu willen we checken. Oei, ai, ai. Nu kijk hem al. Oh, maar dat is fijn weg. Vergeet van dat een schel weggesneden. We worden bloos verpuren. En dat juice en alles erbij. Nu willen we gewoon French fries en eetzakken stremels broden. En daar willen we eten. Kijk hem al, nu hebben we het vlees alle verpuild. En nu willen we het afzien. Dat we dat juice hebben, dat au om onze sandwiches, ons lunch aandokken. En daar willen we eten. Zo, nu hebben we dat vat hier bij 360 en 370 graden Fahrenheit. Nu willen we eetzakken broden. Doe een dit en dat buiten, want het spraatst net. Nu zitten de French fries. Die zijn goed, zeer fijnreich. Dat zijn eetzakenstremels. Zo, nu hebben we de tweebakjes abgedeft, abgewarmd. De frisse tweebakjes. Nu hebben we een beetje vleesnap. En dan wat we dan doen, is dan doen we nog een schelweg kaisnap. Zo staat. Waar het trainen bakken aan, dat het versmelten dat. En daar waar we in tuk lopen en eten. Nu willen we zien waar het zit. Woehoe, check hem op. Dat kais is zo fijn versmelten op dat vlees. Check hem op. Nu waar we in tuk lopen en daar waar we eten.
Da, nu haben wir die Multi draait. Wir haben da frische Gurkensalat. Und da haben wir das Jus. Das zum Andocken. Hier haben wir Etchangstremels. Und da haben wir noch frische Backeljan von den Gordon. Und hier erst je dan die. Oh, maar ja, ik word die bloos tolluten. Dat cheisen alles auf hen verschmolten. Nu wel wie eten. Vandaag hebben we met je klaar en ik laat wat zeer schijn schmecken. Na ja dan, van der hebben we gepiljert en geschaft en gedaan. En nu hebben we hier een schijne maaltijd. Ik hoop je meer naar dat en je gelijken dat. En we gaan. Weil wir dankbar sind, dass Gott so gut ist. Gott hat alles erschaffen, der hat mich und die gemacht. Und der will haben, wir sollen am Preisen und loben. Und wir dürfen vielleicht nicht immer, aber wir dankbar sein. Du sind vierten Tiden, wo das sehr schwer ist, dankbar zu sein, aber wenn wir dankbar sind, dann wird Gott uns auch segnen. So. Nu will wir eten. Nu war wir das erste, wo wir dann, was ist das? Waar een klein beetje de kool een beetje am Glären kriegen. Mensen zeggen, bij Mensch ist die dort nicht zerstört. Nee, Mensch kann sich das auch an. Oh. Oh, bei Mama. Papa. En we gaan hier halen van die Pepsi. Hört mal das. Hier stottert man einmal schreien. Hier haben wir frische Gurken. Und dann haben wir hier Erdschockenstremels, French Fries, wo den Typ erst gesalten. Weil die sind aber so fein reusch und crispy. Und dann haben wir hier das Stirn, der Star von der Multit. Und dann, was wir dann tun, ist dann an das Jus andocken, der Juice. Weil der Brot ist alles so fein knusprig und das Fleisch und das Scheiße fein geschmolten. Man geht andocken. Wat je weet dat, zij nog aandocken, kan je je best ruit nemen. Kan je dat mes krijg en je best eten. En dit Fleisch ist nicht so dreig und stoffig als einmal ist. Wir haben ja ein bisschen Suppe. Proef dat. Bloos maar wat aan dat. Proef dat. Oh, salut. Prost, ey. Dankeschön. Ich hab gemerkt, oder?